Het verkeer is echt, zoals het nou is, ja, dat had ik wel vaker zijn. Voorlichting en mentaliteitsverhoring en de mensen erop aanspreken. Maar al je drempels en blombakken, dat werkt het net. Nee. De snelheid oerel in de bebouwde kom naar 30 km/h. De Dokkumer binnenstad autoluw. De maximumsnelheid op het dieken boeten de bebouwde kom naar maximaal 60 km/h. Het is voor de partijen in deze gemeenteraadsverkiezingen echt te dwaan om het verkeer. Maar hoe zorgt Bigelix Hontem naar de uitbreiding van 60 kilometer zones? Wat het bewijn is vlakbij en vooral bij de squallen, dat is altijd al een probleem bij het squallenverkeer. Daar ben we vlak voor dat die snelheid daar minder wordt. Maar verderop had het helemaal geen enkele zin. Daar mag het gewoon 80 blijven. Maar we waren net in een museumdorp, een museumregio. Heel veel mensen denken wel dat heel Friesland een museum is. En ze willen door de binnen gehoord, als je de Waddenagenda zeggen, dan denk je, het wordt helemaal een museum. Maar daar zeggen wij als dwarsbelang het net in. Het bedoelt met economische activiteiten met de blijven. En dan heb je wel 80 kilometer nodig. Van het dorp naar de stad. In Dokkum is er mij de autoluwe binnenstad echt genoeg om uit te praten. Hij is al autoluw. En mijn opinie is, er zijn misschien een paar dingetjes wat je naar wat aan het kennen, maar verder afblijven van de stad en net meer autoluw meisje. Want dat lijkt het mij net goed van tal van ondernemers. De ondernemers vernemen nou al dat mensen zo nou en dan de kar meidje om winkelien te gaan, waar zij de auto voor de zaak parkeren kunnen. De ondernemersvereniging in Dokkum vindt ook dat het qua autoluwte net luwer hoegt, maar had nog wel een belangrijke tip. Eigenlijk zou het zo moeten zijn dat de automobilist, wanneer hij door de binnenstad rijdt, dat hij wel het gevoel heeft dat hij daar wel rijdt, maar eigenlijk daar niet thuis hoort. Maar hij moet er wel kunnen komen. Niet alles af gaan sluiten, niet gaan zeggen van nou het mag allemaal niet meer. Proberen te ontmoedigen, maar iemand die echt gewoon ergens naartoe moet, die kan dan gewoon met zijn auto door de binnenstad heen.